Als je een pup hebt die vanwege zijn leeftijd nog niet zo heel erg lang mag lopen, of het is gewoon heel erg warm, dat kan natuurlijk ook nog. Maar je bent zelf wel actief en je wil zelf wel dingen gaan ondernemen, dan is een wandel- of een fietskar echt hartstikke handig. Maar ja, net als met alles in het leven, moet dat wel eerst aangeleerd worden. En zelfs als je het goed hebt aangeleerd, lopen de dingen toch niet altijd zoals van tevoren bedacht. Daar loopt ook Diana tegenaan. Diana zegt: mijn bouvierpup van 4 maanden blijft maar blaffen in de fietskar. Ik heb het eerst wandelend opgebouwd, daarna fietsen. Eerst was hij stil en nu blijft hij blaffen. Ik weet dat hij veel prikkels krijgt en zou graag jouw visie en tips. Ik laat hem blaffen, maar ontstaat er op deze manier niet aangeleerd gedrag? Nou, super fijn natuurlijk, Diana, dat je er al zo ver over hebt nagedacht. En dat zijn inderdaad wel dingen die zouden kunnen gebeuren. Wat ik altijd het belangrijkste vind is: wat is de reden dat hij blaft? En dat is denk ik het makkelijkste te achterhalen met hoeveel plezier springt hij de fietskar in. Weet je, als jij hem echt een zetje moet geven, of hij doet het liever niet, of dat soort dingen, dan zou hij kunnen blaffen omdat hij zegt van: joh, ik vind er echt helemaal niks aan, ik vind het super spannend, doe maar niet. Als jij zegt van: joh, ik hoef de fietskar maar uit de schuur te halen en hij zit er al in, nou, dan hoeven we ons daar niet al te veel zorgen om te maken. En dan zou het zomaar enthousiasme en opwinding kunnen zijn. Zo te lezen heb je het echt op een goede manier aangeleerd, hè? Eerst erin laten, dan een stukje lopen en nu fietsen. Bij het begin was hij stil. Het kan zomaar zo zijn dat hij inmiddels weet hoe leuk dat het is. En dat hij er heel erg enthousiast van is. En dat hij daarom zo blaft. En weet je, als jij zegt van: ja, dat heb ik liever niet, want heel de buurt zit me na te kijken als ik met die hond achter me aan fiets. Dan zou je hem ondertussen wat anders te doen kunnen geven. Hè? Ik weet ook niet of het een fietskar is, bijvoorbeeld met van die raampjes die je dicht kan doen, dus dat hij minder prikkels buiten opvangt. Dat soort dingen, daar zou je misschien een beetje mee kunnen spelen. Aan de andere kant, ja, weet je, als hij het heel erg leuk vindt. En ik ga ervan uit, het ligt er ook een beetje aan hoe lang dat je fietst en hoe lang dat hij het vol blijft houden. Als jij zegt: joh, ik kan 3 uur met hem fietsen en zit hij 3 uur te blaffen. Dan is het misschien wat te veel van het goede vorm. En dan zou je een beetje aan oplossingen kunnen gaan denken van: goh, kunnen de gordijntjes dicht? En zo ja, zijn ze dan dicht? Of misschien heb je wel een heel andere kar waar die gewoon in zit, waar niet zo'n koepeltje overheen zit. Dan zou je daar nog over na kunnen denken. Dat het ook echt wel een rustplek voor hem wordt. Ergens. Of in ieder geval niet zozeer een rustplek dat hij daar per se hoeft te gaan slapen, maar dat hij daar wel voldoende rust kan vinden. Dus ontstaat er op die manier aangeleerd gedrag? Ligt er een beetje aan, weet je, je beloont hem er ook weer niet voor. En als het puur een emotionele uiting is van: jee, wat heb ik er naar mijn zin en dit is echt het leukste wat we ooit hebben gedaan, dat kan je ook niet zo heel erg bekrachtigen. Maar het zou kunnen zijn dat dat op een gegeven moment, dat hij de kar wat gaat associëren met van: oh, dan gaan we wat leuks doen en dus ga ik blaffen. Ik zit even snel te denken. Even wat dingetjes voor jou om over na te denken. Blaft hij ook al terwijl dat hij in de car zit, maar dat jij nog stilstaat? Of is het bijvoorbeeld alleen maar als je rijdt? Als jij denkt van: joh, ik vind het eigenlijk wel heel vervelend. En hij vindt die car echt heel erg leuk. Echt, hij geniet volop en dat is de reden dat hij blaft. Wat je dan zou kunnen proberen is: je gaat fietsen. Op het moment dat hij hard begint te blaffen, stop jij. En je fietst pas weer verder op het moment dat hij stil is. Dus daar zou je dan nog een beetje mee kunnen spelen, dat je tegen je hond zegt van: lieverd, ik wil best met jou fietsen, maar ik ga alleen fietsen als jij stil bent. Dus kies maar. Maar dan moet je wel zeker weten dat het zijn enthousiasme is en dat soort dingen. Mocht hij blaffen omdat hij het toch een beetje spannend vindt, en je stopt dan, dan denkt hij: ah, oh, ik ga steeds meer blaffen, want als ik blaf, dan stop jij tenminste met fietsen. Dus zijn motivatie, het gedrag blijft hetzelfde, zijn uiting blijft hetzelfde, alleen zijn motivatie is heel erg anders. Daarom wil ik ook altijd die motivatie weten, omdat dezelfde behandeling, om het zo maar even te zeggen, een totaal averechts effect kan krijgen. Bij het een zal die zeggen: ik hou mijn mond wel dicht, want dan fiets jij tenminste verder. Bij het ander zal die zeggen: oh, ik blijf blaffen, want dan hoef ik tenminste niet in die vervelende fietskar. Dus dat is echt wel even een belangrijke afweging voor jou om te maken. Als je erover twijfelt, zou je misschien een keer je telefoon of zo in de fietskar kunnen hangen. Om even te kijken hoe dat hij het ervaart, wat zijn lichaamstaal zegt, of dat hij heel veel spanning uit, of dat hij heel veel zit te hijgen. Hijgen kan ook wel weer opwinding zijn, of dat zijn oren echt helemaal zo, of even kijken wat had je in het bouvier, zo
hoog zijn of dat ze best wel laag zijn. Dat hij denkt, oh, kunnen we weer naar huis? Weet je, dat soort dingen. Dus dat kan je dan wel een beetje mee gaan nemen. En op basis daarvan dan je keuze gaan maken. Dus dat is even waar ik nu aan denk. Wel een hele leuke vraag, originele vraag. Dus dat is even waar ik een beetje aan zit te denken, Diana. Dus ik hoop dat je er wat mee kunt. Heel veel succes ermee. En mocht het niet lukken, mocht het niet werken, mocht je meer informatie voor me hebben, dan kom maar door. Dan kijken we er gewoon later van de week nog een keertje naar. Of misschien vandaag wel, zou ook nog kunnen. Volgens mij is het vooralsnog nog redelijk rustig. Dus iedereen die nu kijkt, als je een vraag hebt, gewoon stellen. Want volgens mij is het nu nog redelijk rustig. En dan hoor ik het graag van je, Diana, hoe het gaat. Goedemorgen allemaal, van harte welkom bij het puppyvragenuurtje van puppygroep.nl. Mijn naam is Edgar van der Kamp, ik ben instructeur en gedragstherapeut en 2 keer per week beantwoord ik hier vragen van jullie, van puppy-eigenaren of van toekomstig puppy-eigenaren. Die zijn er soms ook. Soms is het ook van puber-eigenaren of van volwassen honden-eigenaren. Nou, het is echt wel puppygroep en het puppyvragenuurtje, dus volwassen honden skip ik vaak eventjes. Daar kan je het beste dan... Mag je ook mij benaderen voor een privéles, daar gaat het niet om. Maar dan kan je anders het beste gewoon even iemand thuis voor uitnodigen. Of iemand bellen bij jou in de regio. Deze is echt wel gericht op puppy's. En dat is niet omdat het nou eenmaal een gat in de markt is of een niche in de markt is. Dat is ook omdat volwassen gedrag heeft veel meer informatie nodig dan het gemiddelde puppygedrag. Je zult merken dat ik soms ook niet alles kan beantwoorden. Gewoon omdat het... te gedetailleerd is of omdat ik het dan wil zien in plaats van alleen maar lezen. Maar veel puppygedrag, zeker tot een maand of 6, lukt vaak wel redelijk. Worden ze ouder dan een maand of 6, dan is het heel erg afhankelijk van het probleem. Dus het kan zijn, de ene keer beantwoord ik het wel, de andere keer beantwoord ik het niet, is afhankelijk van het onderwerp. Ja, als je hier voor het eerst bent en je vraagt jezelf af, wat doen we hier en waarom is dit 2 keer in de week? Nou, de reden dat we dit 2 keer in de week doen is... Puppygroep is ooit opgericht door iemand die informatie zocht over zijn hond, dat niet kon vinden en toen daar maar achteraan is gegaan. Er zijn inmiddels 4 boeken geschreven, die laat ik zo nog wel eventjes zien. Er is een hele website en er kwamen zoveel vragen uit via social media en via mail, dat het eigenlijk onmogelijk is om al die vragen nog te kunnen beantwoorden. En vorige week was er iemand die zei, jeetje, is mijn vraag weer niet behandeld? En toen dacht ik, ja, maar ik zie je vraag helemaal niet staan. Hoe kan dat dan? En later bedacht ik me, oh, misschien heb je hem wel gemaild of via social media gestuurd. Alle vragen die je via mail of social media stuurt, worden gewoon niet behandeld. Met uitzondering van vragen over de boeken of een vraag van, goh, kan Edgar bij mij langskomen voor een privéles? Die worden wel behandeld. Maar alle andere vragen, mijn pup bijt of mijn pup plast of noem maar op, die mag je hier stellen. Omdat we er gewoon niet aan toekomen om al die mailtjes te kunnen beantwoorden. Dus doen we het hier. En je zult merken, Falcon heeft dadelijk bijvoorbeeld een vraag over zinnelijkheid. Er zijn ook andere mensen die tegen zinnelijkheid aanlopen. Maar kan ik al die vragen in 1 keer beantwoorden. Als we nou straks klaar zijn, en dat zal over een uurtje ongeveer zijn, iets na de klok van 11. En je hebt nog meer vragen, kijk dan hieronder deze video nog eventjes. Hè, waar de inleiding staat over wat we allemaal doen. Daar staan een heleboel links vermeld naar... de boeken, naar een online cursus wandelen zonder trekken, naar andere video's, naar blogs, naar vlogs, naar, je kan het zo gek niet opnoemen, huisdierverzekeringen, korting op huisdierverzekeringen. Allemaal van dat soort dingen, behalve dus die privélessen van mij. Daar mag je gewoon voor mailen naar info@puppygroep.nl. En voor de rest staan er allemaal informatie hieronder, zodat je ook na dit uurtje nog wat verder kunt gaan met het vinden van informatie. Ja, als je het nog niet hebt gedaan, abonneer je dan even op dit kanaal. Dat kan door middel van die rode knop met witte letters abonneren. Het voordeel daarvan is dat je nooit te laat bent en mochten we een keer op een ander moment zijn of wat later starten of wat eerder starten, dan ben je er altijd bij, want je krijgt gewoon een melding. Hij gaat nu live. Dus dan ben je er altijd bij en kan je altijd lekker vroeg je vraag stellen. Ja, ik merk dat mijn stem wat begint te haperen. Het is nog wat vroeg, dus ik neem even een slokje. En... heb ik nog 1 aanvulling? Normaal gesproken schrijven jullie je vraag en beantwoord ik die. We hebben nu ook nog wat anders. Je kan namelijk ook bellen. En ik zet de telefoon voor nu eventjes vrij. En dat wissel ik dan af en toe even een beetje. Hè. Als ik midden in de vraag zit, dan is het natuurlijk helemaal niet handig als er iemand belt. Maar je kan ook bellen. Dus mocht je nou de behoefte hebben om te zeggen van ja...
Ik kan het typend eigenlijk niet zo goed uitleggen. Ik bel veel liever. Bel dan tijdens de uitzending naar telefoonnummer 085-400-0028. 085-400-0028. Ja? Als je dat nummer belt, kom je ook live in de uitzending. Dus, en de andere mensen horen jou ook. Dat wil ik je van tevoren wel even meegeven. Dus als je dat gaat doen, is het wel handig als je het geluid van je laptop en je radio en eventuele achtergrondgeluiden, kinderen, even een tapeje eroverheen, weet je, dat er zo min mogelijk ruis op de lijn is. En dan kan je hier je vraag gewoon live stellen. En dan kan ik daar ook weer vragen over stellen, zodat we het plaatje completer krijgen en dat ik je nog gerichter antwoord kan geven. Dus het is een try-out. We hebben het afgelopen donderdag geprobeerd en we doen het nu weer. Als blijkt dat het hartstikke leuk is en blijkt dat het werkt, dan blijven we dat gewoon doen. En als jullie zeggen, nou, weet je, dat je mijn naam noemt op YouTube, vind ik al wat. Ik hoef niet per se in de uitzending. Ook goed, doen we het niet. Ja, lijn is nu open, 085-400-0028. Dus mocht je de behoefte hebben om te bellen, kom maar door. Bel maar op. Gaan we in de tussentijd even naar de vraag van DV. En dat betekent dus, DV, mocht er, Dianne, zie ik nu opeens staan, mocht er tussendoor opeens gebeld worden, zet ik jou heel even in de wacht, kom ik daarna weer beter. Ja? Hoi, Edgar, mijn beaglepup van 11 weken gaat toch eerst even piepen als hij de bench moet. Soms graaft hij even in zijn bench, met de warmte alleen een katoenen strandlaken gegeven met een koel element. Heel goed, Dianne. Mag hij even piepen en graven? Ik blijf er sowieso bij, maar negeer het wel. Binnen 2 minuten slaapt hij dan. Kan ik dit toelaten? Ik hoor het graag. Bedankt alvast. Ja hoor, helemaal geen probleem mee. Ik vergelijk het maar een beetje met een babytje wat naar bed wil, die wel heel erg moe is, maar eigenlijk geen zin heeft. En eventjes loopt te mopperen of in zichzelf te praten of wat dan ook. Ergens vindt hij het wel heel stom, maar als hij gewoon even een paar minuutjes zit en binnen 2 minuten valt hij in slaap, mij hoor je niet. Als hij heel de boel bij elkaar krijst en jankt, dan is het een ander verhaal, maar dit... Hartstikke goed, ga zo door. Dit gaat ook vanzelf wel weer over. Weet je, op een gegeven moment weet hij niet beter meer. Is het gewoontegedrag dat hij denkt, oké, in mijn bench ga ik slapen. Ik vind het nog steeds stom, maar dat piepen helpt ook niet. Dus ik ga wel gewoon slapen. Ja, dus hartstikke goed bezig. Niks aan veranderen. Even kijken. Falcon, ik zei het net al. Falcon heeft een vraag die zegt, hoi, mijn hond piest soms binnen. Wat kan ik eraan doen? Een heel kort door de bocht antwoord, Falcon. Is vaker naar buiten gaan. Even op zoek gaan naar het ritme van je hond. Honden worden, ik weet natuurlijk niet precies hoe oud jouw hond is, maar pups worden niet zindelijk geboren. Ze kunnen zichzelf heel goed zindelijk maken door gewoon lekker een plekje achter de bank of achter de kast of zo te vinden en daar de rest van hun leven gaan plassen. Nou, ook niet heel erg fris en ook de bedoeling niet. Dus de beste manier, nou eigenlijk de enige manier om je hond zindelijk te maken, is ervoor te zorgen dat hij het altijd buiten doet. Dus je gaat naar buiten, je gaat naar buiten, je gaat naar buiten. Daarmee zeg je tegen je pup, plassen doen we buiten, plassen doen we buiten, plassen doen we buiten. Ja? En door dat ritme er gewoon in te houden en voorkomen dat er ongelukjes gebeuren. Dus vandaar zei ik ook, ga op zoek naar het ritme van je hond. En dat ritme kan het ene dagdeel totaal anders zijn dan het andere dagdeel. Zeker met dit warme weer, dat ze misschien wel meer drinken, moet ze misschien ook wel meer plassen. Dus het kan zomaar zo zijn dat je hond hartstikke zindelijk was toen het wat kouder was. Dan was het vervolgens zaterdag opeens hartstikke warm. Je hond drinkt zich een ongeluk. Ja, alles wat erin gaat, komt er ook weer uit. En moet hij ook weer wat vaker plassen. Ja, die winters ook. Als het sneeuwt. Ik heb een hond gehad die het heel leuk vond om sneeuwballen te vangen. Dus wij waren lekker in het bos sneeuwballen aan het vangen. Had ik er ook even niet aan gedacht dat sneeuw natuurlijk gewoon bevroren water is. Dus tegen de tijd dat we thuis waren, volwassen hond, zo zinnelijk als dat je ze krijgen kan. Al dat water zat binnen. Hij zat te piepen. En dat ik dacht, ja, ik vind de sneeuw ook leuk. Maar we zijn net binnen. Het is goed met je. Bleek dat hij moest plassen. Al dat water wat binnen was gekomen. Dus ga maar eens op zoek naar het ritme van je hond. Dus als er een ongelukje gebeurt. Dat je dan bij jezelf denkt. Oh, oké. Okay, het was nu een uur geleden dat hij gegeten of gedronken heeft. Of een uur geleden dat hij wakker is geworden. Dat betekent dus. Dat hij binnen dat uur vaker moet. Sowieso bij kleine pups, hè, om je pup te leren zinnelijk te maken. Elke keer na het eten, na het drinken, na het slapen, na het spelen, na elke vorm van activiteit, ga je eventjes met hem naar buiten, zodat hij kan plassen. Daarmee creëer je een ritme dat je hond op een gegeven moment denkt, als hij wakker wordt, zo, oh, lekker slapen, nu eerst even naar buiten om te plassen. Dat.
En na verloop van tijd ga je dat steeds ietsje meer oprekken. Dus waar je nu, oh, hij is wakker, we moeten naar buiten, ga je over een tijdje, oh, hij is wakker, over een minuutje gaan we naar buiten, over 3 minuten gaan we naar buiten, over 5 minuten gaan we naar buiten. En zo rek je dat steeds meer op. Ja, dus dat is er wel eentje om rekening mee te houden. Door jouw vraag, Falcon, van harte bedankt, moet ik er wel aan denken dat ik de boeken nog helemaal niet had laten zien. Nou, voor jou, Falcon, is dit een hele interessante. Het ultieme puppy zindelijk maken handboek. Er staan hartstikke veel tips in. Veel meer dan alleen maar het traject van hoe krijg je je hond nou zindelijk. Maar ook, hè, ik zei ook, ik weet niet precies hoe oud dat je hond is. Maar ook mocht je hond nou al wat ouder zijn, dan zou het ook nog dat hij bijvoorbeeld dan puber is. Dat je denkt, hij was hartstikke zindelijk en nu past hij opeens wel weer binnen. Hoe kan dat nou? Ook daar staan hier tips over. En ook, hoe kan je het nou het beste schoonmaken? Want die geurtjes, als die blijven hangen, dan kan jij hem aankomen met je Glorix-doekje. Maar als daar ergens geurtjes blijven hangen, tussen het laminaat of weet ik wat, ergens achter de plint, dan denkt die hond, oh, dat was het, hier heb ik gisteren ook geplast. Nou, doe ik dat toch gewoon nog een keer. Dan creëer je zo'n plasplek in huis. Nou, hoe kan je het dan het beste schoonmaken? Allemaal van dat soort tips in dit boek, 75 bladzijden dik. Geschreven in samenwerking met 24 experts. Dus ook als mensen er een andere mening over hebben, krijg je daar ook nog wat tips en inzichten. Hartstikke leuk boek, sowieso gewoon om even goed door te lezen. En mocht je er wat aan hebben, Falcon, raad ik je zeker aan. Het ultieme puppy zindelijk maken handboek. Nu we daar dan toch mee bezig zijn, neem ik gelijk die andere even mee. Zo is er bijvoorbeeld ook het ultieme puppy alleen laten handboek. Ze zijn niet echt gemaakt voor alleen laten. Ik had afgelopen zaterdag weer een lezing met wat hondenprofessionals. Hoe vaak dat we altijd rondom de zomervakantie horen dat mensen zeggen, nou, ik ben 3 weken vrij geweest, maandag moet ik weer werken. Dan kan die toch zeker wel 8 uur alleen laten. Nou, antwoord 1, nee. En antwoord 2, ook niet. Niet alleen is je hond dan nog te jong om zo lang alleen te laten. Ook volwassen honden niet 8 uur alleen laten. En dan hoeven we daar geen discussie over te voeren van of dat hij het wel of niet kan, want dat hij het kan, dat geloof ik wel. Alleen, je hebt een gezelschapsdier in huis gehad. En een gezelschapsdier is geen dier die het heel erg naar zijn zin heeft als hij alleen moet zijn. Dus mijn grens ligt altijd op 3,5 uur. Als ik ergens naartoe ga en ik weet dat ik langer dan 3,5 uur weg ben, zorg ik voor oppas. De lezing die ik afgelopen week had, nou, duurt 3 uur. Was ook nog eens een keertje 1,5 uur, uur en 20 minuten heen en weer rijden. Dus heen en dan nog eens een keer uur en 20 minuten terug. Zit ik ver buiten die 3,5 uur, dus breng ik mijn hond naar de oppas. Kan ze het? Hartstikke goed. Wil ze het? Niet zoveel. Dus dat zijn wel goede dingen om rekening mee te houden. Dus het ultieme puppy alleen laten handboek. Het ultieme puppy bijten afleren handboek. En voor al deze boeken geldt hetzelfde. Hè? Ongeveer 75 bladzijden is veel meer leuke informatie dan alleen maar een stappenplan. En tenslotte het ultieme puppy bench training handboek. En het leuke van deze boeken is dat ze niet alleen in het boekboek, hè, ik ben heel erg van de boeken, kijk maar naar de boekenkast achter mij. Maar er zijn ook mensen die zeggen, joh, ik heb veel liever een e-reader, vind ik hartstikke makkelijk, kan ik gewoon alles meenemen op een klein kastje. Kan ook. Er zijn ook mensen die zeggen, doe mij maar een luisterboek, ik heb liever dat het me verteld wordt. Ook dat kan. Dus voor elk wat wil. Stukje uitgebreid, maar Falcon, ik hoop dat je iets hebt aan mijn antwoord. Zo niet, stel de vraag gerust nog een keer. Dan graag, en dat geldt even voor iedereen, ik vind het altijd wel heel erg fijn als het ras en de leeftijd erbij staan. Dan geeft me een beetje meer beeld. Of bijvoorbeeld, zoals bij de vraag van Falcon, hij piest soms nog binnen. Is dat dan 's ochtends, is dat 's avonds, is dat 's nachts? Doet hij het in de bench of doet hij het op een vast plekje? En hoe heb je hem eigenlijk zindelijk gemaakt? Dat soort informatie hoeven niet 6 kantjes te zijn, hè? Maar gewoon iets meer informatie vind ik op zich altijd wel fijn. De telefoonlijn staat nog open, trouwens. Dus jullie kunnen gewoon bellen. Mocht je het leuk vinden om live in de uitzending te komen en daar je vraag te stellen, dan kan dat. Ik denk, ik laat hem nog even. Even kijken. Pauline zegt, hoi, mijn hond van 8,5 weken, we zijn bezig met zindelijkheid, maar hij heeft toch een paar keer binnen geplast en geboekt. Is die nu al verziekt of kan dat nog goed komen? Ik probeer heel consequent te zijn, maar we hebben een groot gezin en 2 kleine kinderen, waardoor we het niet altijd gelijk zien. Nee hoor, weet je, in de ideale wereld, Pauline, hoe het werkt bij honden, een hond die nooit heeft geleerd om binnen te plassen of te poepen, zal ook nooit binnen gaan plassen en poepen. Die weet gewoon, plassen, poepen doen we buiten. Nou zijn jullie niet de eerste eigenaar. Want hiervoor zat hij bij een fokker. En nou, gemiddeld nestje,
misschien wel 800 of 900 groot. Die fokker die loopt zich helemaal rambam. Dus die heeft zo'n werpkist en zo'n nestbak. En daar zitten al die puppy's in. En in het begin ruimt moeder het op. En als moeder daar op een gegeven moment, als de puppy's groot genoeg zijn, een beetje mobiel zijn en vast voer krijgen, en dan is het de taak van de fokker om dat op te ruimen. Dus die pups die hebben al lang geleerd om binnen te plassen en te poepen. Dus dat houden ze bij jou ook vol. Dan is die echt niet meteen verziekt. Het meest ideale is natuurlijk wel dat je zo vaak mogelijk buiten bent. En je hebt twee kleine kinderen. Ik hoor heel vaak mensen zeggen die een pup in huis hebben, die dan zeggen, nou, ik heb ook kleine kinderen, maar die waren makkelijker dan een pup. En dat is ook zo, want die kleintjes die dragen natuurlijk een luier, dus daar hoef je wat minder in de gaten te houden als het om zinnelijkheid gaat. En ja, je pup is wat meer management. Maar wat ik net al zei Falcon, na het slapen, na het eten, na het drinken, na het spelen, na elke vorm van activiteit, even naar buiten gaan. Ja, dus hij is nog niet verziekt. Pups worden ergens zindelijk tussen de 7 weken en de 7 maanden. Soms uitloop tot een jaar, is heel erg grootte afhankelijk, is heel erg ritme afhankelijk. Hoe sneller jij op het ritme zit, des te sneller dat het gebeurt. Grote honden zijn vaak sneller zindelijk dan kleine honden, wat ook wel fijn is met die grote plassen en die grote drollen die ze neerleggen. Dus nee hoor, het kan zomaar nog een tijdje duren. Hij is nog niet fysiek. We kunnen allemaal nog leren. Hoe fijn is dat? Dianne stelt nog een vraag en moet daar zelf ook om lachen. Dianne zegt, oh, en nog een vraagje. Wat is jouw mening over een beagle loslaten in het bos? Is dit te trainen of kansloos? Nou ja, in principe is alles te trainen. Ben wel heel blij dat je het vraagt. Hè? Ook daar zit dan wel weer een stuk voor informatie. Even voor de mensen die denken, wat is een beagle voor een bijzondere hond? Waarom dat ik hem niet los zou kunnen laten? En beagles zijn van die schattige wit met bruine hondjes. Die altijd werden gebruikt in meutenjacht. Dus die renden al blaffend voor de paarden uit en dat soort dingen. Vaak op jacht naar vossen en dat soort dieren. En die hebben een neus, daar zeg je u tegen. Ik omschrijf ze altijd maar een beetje als een neus met pootjes. Dat is vooral neus en vooral geur. En wat er dus vaak gebeurt, is als een beagle losloopt in het bos. En hij vangt opeens ergens een geurtje op. Ja, dan gaat hij erachteraan. En zie je hem dan nog maar eens bij je terug te krijgen. Weet je, dan is hij gewoon even bezig. Dus dan zeg ik altijd maar een picknickmandje mee. Gewoon daar blijven zitten, waar dat hij het laatste was. Lekker wat te eten, wat te drinken mee. Uiteindelijk komt hij wel weer terug. Maar het kan soms even duren. Even kijken, Dianne, of jij erbij had gezet hoe oud dat hij was. Oh ja, 11 weken. Wat ik wel zou doen, Dianne, is in gebieden waarvan dat je denkt, oh, hier zou die er wel eens vandoor kunnen gaan, zoveel mogelijk aangelijnd met hem werken en vooral aangelijnd met hem gaan trainen. Ik zou het hier komen gewoon echt tot in den treuren gaan trainen. En bij een beagle zou ik daar misschien ook nog wel een fluitje voor gebruiken of zo. Gewoon een emotieloos, neutraal geluid, wat alleen maar die betekenis heeft. Dus thuis in het bos en op de hondenschool gebruik je gewoon Vicky Ear. Maar op gebieden waarin dat je hem eigenlijk wil zeggen, weet je, het is wel of niet komen is geen optie. Als ik fluit, dan kom je er gewoon. Koop dan een hondenfluitje waarop dat je zegt tutut en dat levert dan het mooiste, het lekkerste van alles op. Dus wat je zou kunnen gaan doen is de komende weken elke keer tutut, etenstijd, tutut, etenstijd, tutut, etenstijd, tutut, etenstijd, tutut, etenstijd. Dus in ieder geval 4 keer per dag, denk ik dat hij nog op zit. 4 keer per dag, tutut, voordat hij zijn brokken krijgt. Tutut, voordat hij iets lekkers krijgt. Tutut, voordat hij iets extra lekkers krijgt. Dat, zodat hij leert, nou, als ik tutut hoor de rest van mijn leven, maakt me niet uit wie je doet, maar stop waar ik mee bezig ben en ga als een malle daar naartoe waar het fluitje vandaan komt. In dit geval dus bij jou. Dus dat zou je wel kunnen helpen, maar daarom wil ik ook altijd het ras weten. Hou rekening met het rasgebonden gedrag. Er zullen momenten gaan komen waar dat hij er vandoor gaat en dat het wel eventjes kan duren voordat hij terugkomt. Eén van die momenten is straks als hij gaat puberen. Hè? Want pubertijd staat voor zorgen voor je eigen eten, zorgen voor je eigen veiligheid en zorgen voor een mogelijke voortplantingspartner. Nou, als ze dan geurtjes tegenkomen, dan gaan ze de vlag eraan. Dus in die periode zou ik hem lekker aangelijnd houden. Totdat hij daarna oké is en geland is. En dat hij dan denkt, oh, wij hadden vroeger zijn afspraak met een fluitje. Was ik even vergeten, sorry. En daarna kan hij mogelijk wel weer los. Maar
de kans dat een beagle er vandoor gaat ten opzichte van, noem eens wat, een labrador, ja, die is wel veel groter. Dus zeker iets om over na te denken. Even voor iedereen. Zo eens in de zoveel tijd roep ik het een keertje. Even een huiswerkopdracht voor jullie. Als we dadelijk klaar zijn, google dan even het ras van je hond met daarvoor of daarachter oorspronkelijk doel. Dan weet je waar je hond ooit voor gefokt is en dan weet je welk rasgebonden gedrag je kan verwachten van je hond. Iedereen zegt bijvoorbeeld wel, ah, labradors vinden het zo fijn om samen te werken. Nou, ze weten niet beter. Dat is hetgeen waar we ze altijd voor gebruikt hebben. Beagles zijn gebruikt voor zelfstandigheid. Waarschijnlijk vaak met blaffen erbij. Tackles zijn zelf gefokt om zelfstandig achter de grote achter de dassen, de wat kleinere achter de konijnen aan te gaan. En als ze vastkwamen te zitten in een hol, als ze erachteraan gingen, moesten ze blaffen, zodat zo'n jager of boer dan wist waar dat hij was. En dan kon hij hem zo aan zijn staart er weer uittrekken. Dus daar komt heel veel rasgebonden gedrag van. Dus ga maar eens op zoek, waar is mijn hond nou eigenlijk oorspronkelijk voor gefokt? Als je een kruising hebt, kan je ze allebei opzoeken. Hè? Als je de kruising weet, kan je ze allebei opzoeken. Over het algemeen lijkt het gedrag het meeste op daar waar die op lijkt. En als je nou een ratje toe van alles nog hebt, dan weet je het dus gewoon. Maar dan is de kans ook vrij klein dat er echt uitschieters in zitten. Omdat het echt een ratje toe van alles nog heeft. Even kijken. Marleen. Goedemorgen. Ik probeer te gaan wandelen met mijn bestie van 10 weken. Het riempje aandoen is een drama en wandelen is ook een ramp. Hij is bang van auto's en van andere honden. Dat is iets wat eigenlijk best wel veel voorkomt bij jonge honden. He, sowieso rond de 8 weken gaat de angst, noemen we dat dan, maar de voorzichtigheid, het winnen van de nieuwsgierigheid. Dus waar ze zeg maar met 7,5 week nog vol bravoure het leven ingingen. Van nou kom maar op met al dat nieuws, ik ben wel benieuwd. Zeggen ze nou op 8 weken of 8 weken en een dag, zeggen ze opeens bij de kliko van de buurman, waar ze al 100 keer langs zijn gelopen, wat is dat voor ruimteaardswezen, buitenaardswezen? En wat doet hij hier, terwijl dat hij er gisteren ook stond. Dus dat is echt wel zo'n omslag. En die periodes die komen en gaan in het leven en later, op latere leeftijd, wordt dat steeds ietsje stabieler. Wat je het beste kan gaan doen dus, als die nu bang is van auto's en van honden, is op een zo rustig mogelijk plek gaan wandelen. En als het gaat om het riempje omdoen en vervolgens gaan wandelen, doe het riempje af en toe eens om, ook gewoon over de halsband en dan de riem eraan. Gewoon als je in huis rondjes gaat wandelen, of als je in de tuin rondjes gaat wandelen, dan leert hij in ieder geval dat dat riempje en die halsband, dat dat op zich allemaal wel oké is, dat dat niet zo heel veel waarde heeft. En daarnaast ga je af en toe buiten met hem wandelen. En daar hoort die hele socialisatie ook bij. Hè? Dus als die bang is van bepaalde dingen, andere honden, auto's, ga dan eens lekker op hele grote afstand, ergens op je dode gemakje op een bankje zitten. Voor mij heb het ergens in het bos waar andere honden aan het spelen zijn. Pup lekker op schoot en dan gaan jullie met z'n tweeën kijken naar hoe al die andere honden aan het spelen zijn. Wel op zo'n afstand dat er niet opeens nog een andere hond bij je op schoot springt, want dan is het, ben je nog verder van huis. Ook niet op een afstand waarop je hond nog steeds bang reageert, dan ben je te dichtbij. Dus dan neem je gewoon nog meer afstand. En hij hoort ze wel, hij ruikt ze wel. Dus neem daar de tijd voor. Laat hem of haar eventjes rustig wennen aan alle dingen die hij spannend vindt. Gewoon lekker op afstand. Smijp het op je arm, in de veiligheid van jouw arm. Het heeft ook nog wel eens te maken met waar dat hij vandaan komt. Pardon, de gemiddelde goede fokker. Heb ik dat goed? Ja, van alle goede fokkers doen heel veel. Gemiddeld genomen gaan goede fokkers ook op jonge leeftijd al een keer met de pups naar buiten. He, moeder mee, pups mee, desnoods in zo'n hondenkar waar we de dag mee begonnen. En gaan gewoon even een rondje door de straat, zodat ze in die nieuwsgierige periode alvast een beetje leren wennen aan omgevingsgeluid. Er zijn ook fokkers die dat niet doen. Ik vind dat persoonlijk een gemiste kans, omdat je echt wel helpt. En tenslotte hebben we dan zeg maar nog de broodfokkers. Degene die alleen maar fokken voor het geld. En niet zo heel veel behoefte hebben aan het welzijn van een hond. Want dat kost alleen maar tijd en geld. En daar komen over het algemeen wel heel voorzichtig rondjes. Nou, ik heb zelf een hond waarvan later bleek dat hij bij een broodfokker vandaan kwam.
Ja, ik zie dat mentaal wel terug. Zij is mentaal wat minder stabiel dan dat je A van zo'n hond zou mogen verwachten en B van het ras zou mogen verwachten. Dus met het riempje aandoen, hè, zowel halsband als riempje. Even kijken hoor. Ik had even wat spullen klaargelegd voor het geval dat het rustig zou zijn. Nou, dat is gelukkig niet meer zo. Als het gaat om het halsbandje, stel dat je er zo eentje hebt, zo'n klikdingetje. Veel honden schrikken hier nog wel eens wat van. Van dat geluidje als die dicht gaat. En nou heeft deze een stukje riem eronder zitten vanwege veiligheid. Maar je kan je ook wel voorstellen dat als dat er niet zit, dat er dan, zeker bij een hond als een westie, af en toe wat haartjes tussen zitten die dan eruit getrokken worden. Daar wordt het omdoen van een halsbandje niet per se leuker van. Dus het halsbandje omdoen zou iets vervelends kunnen zijn. Is ook niet aangeboren. Hè? Dus daar zou je ze ook met een gerust hart de hele dag mee rond kunnen laten lopen. Of omdoen. En dan is het etenstijd. Dus dit betekent daarna altijd eten. Nou, dat betekent op korte termijn tenminste eten. Maar dan leert hij in ieder geval, als ik hem omkrijg, gaan we wat leuks doen. En daarna na het eten doe je hem weer gewoon af. Nee, na het eten ga je eerst even met hem plassen. En daarna kan hij weer af. Dus dan leert hij vanzelf, oh, zo'n riempje of zo'n halsbandje is ook wel leuk. De riem eraan doen. Weet je, ze kunnen, en het sluit wel aan bij de voorzichtigheid die je benoemt, hè, bang van auto's en andere honden. Op het moment dat jij ergens bang voor bent en ik loop met jou mee, Marleen, en ik hou de hele tijd je hand vast, zodat je niet kan vluchten, wordt het lopen er niet leuker van. Want ik zoek dingen op die jij spannend vindt, voorkom ik ook nog een keer dat je weg kan lopen. Dus ga echt gericht op zoek naar plekjes waar dat het wat rustiger is. Desnoods gewoon op een zondag op een parkeerplaats van een winkelcentrum dat toch op zondag dicht is. Weet je, daar waar gewoon weinig mensen komen. Even dat saaie plekje misschien achter in plaats van het drukke hondenbos. Alles op zijn tijd, rustig aan. Als jij nou denkt, oh, ik vind het echt wel serieus een dingetje hoor, want ik weet eigenlijk niet zo goed wat ik ermee aan moet. Dan loop ik op zich graag een keer met je mee. Weet je, kom ik bij je langs, boek je een privéles, info@puppygroep.nl, €75 plus reiskosten, vanaf Lelystad, 19 cent per kilometer. Dan kom ik naar je toe, lijnen we de hond aan en dan kan ik van A tot Z gewoon alles met je meekijken. Lijnen we de hond aan, gaan we naar buiten, gaan we wandelen. En dan kan ik je ter plekke wat tips geven. Dus mocht je daar behoefte aan hebben, mail gerust en dan plannen we daar een afspraak voor. Ja, ik hoop dat je er iets aan hebt. Even wat kleine tips, wat kleine dingetjes. En ik hoop dat je daar een stapje verder mee kan. Even kijken. Kijk, dat is nog eens interessant. Bij het begin had ik het over wat is nou een pup en wat is geen pup. En welke vragen beantwoorden we wel en welke vragen beantwoorden niet. En Rita stelt een vraag over Fred, onze Basset Hound pup van 1 jaar. En Rita, formeel is het inderdaad nog steeds een pup. Maar er is echt een verschil tussen een pup tussen de 0 en de 6 maanden, die stil blijft staan als de andere honden aankomen. En een puber, zeg maar, vanaf 6 maanden en ouder, die stil blijft staan bij andere honden die aankomen. Dus dat maakt het voor mij wel lastig om hier antwoord op te geven. Dus kan je beter iemand, mag ook ik zijn, dat maakt me niet uit, dan ook even een mailtje sturen naar info@puppygroep, maar even iemand thuis vragen. Iemand die met je meekijkt. Want dit zijn geen vragen die eventjes via YouTube beantwoord kunnen worden. Kijk, het is wel leuk. Je zegt tussendoor nog wel even, hij wordt sowieso door zijn neus geleefd. Iedere graspriet is interessant, dus flink doorlopen is sowieso niet mogelijk. Daar zijn we weer met het rasgebonden gedrag. Hè. Die Bassets die zijn gefokt om geurtjes te verwerken, hebben niet voor niks van die mooie oren. Dat helpt om die geuren te geleiden naar die neus. Hè. Er zitten ook van die inkepinkjes aan de zijkant. Dus ook dat is wel weer heel erg rasgebonden gedrag. Dus als ik je ergens mee kan helpen, ik kom graag bij je langs, maar hier in het puppyvragenuurtje doen we echt alleen puppies tot, zeg eens wat, 6 maanden. Even kijken. Desiree zegt, hoi Edgar, ik heb een Corgi Cardigan pup, zegt zo leuk, van bijna 4 maanden, maar hij blaft zo. Hoe kan je dat afleren? Hij hoort ook alles, alle geluiden. De reden is, of de belangrijkste vraag is, wat is de reden dat hij blaft? Blaft hij naar jou? Blaft hij jou aan? Of reageert hij wat jij zegt op alle geluiden die voorbij komen?
Dus dat is wel een beetje de vraag van vandaag. Wat is zijn motivatie dat hij blaft? Wat je zou kunnen proberen als jij zegt van ja, maar weet je, dan hoort hij wat op straat en dan begint hij alweer te blaffen. Wat je zou kunnen doen is even samen met hem richting de voordeur lopen. Voordeur hoeft nog niet eens open, maar even samen richting de voordeur lopen om te zeggen van ja, maar wat is er dan? Er is niks. Geloof me, er is echt niks in huis. Dus daar zou je een beetje mee kunnen gaan spelen. Verder is dit ook wel zo'n voorbeeld, weliswaar een pup, maar wat ik graag mee zou willen kijken. Dus wat ik graag zou willen zien, hoe reageert hij dan? Wat vindt hij ervan? Is hij heel stoer en vol in de huisbewaking? Of vindt hij het eigenlijk allemaal wel een beetje spannend, al die geluidjes die hij hoort? Want zijn motivatie is natuurlijk wel weer heel erg belangrijk voor de oplossing daarvan. Ja? Dus wat is zijn gemoedstoestand? Wat is zijn emotie? Dat soort dingen. Ik weet niet of ik je daar hier heel makkelijk mee kan helpen. Dus ik kom met alle liefde bij je langs. Of schakel even iemand in die aan de buurt. Dat zou ik doen. En dan kunnen we samen even kijken van, hey, waar reageert hij nou op en wat vindt hij er nou van? En waarom reageert hij zoals hij reageert? En wat zouden we daarbij als alternatief aan kunnen? Ja? Dus ik ben bang, sorry Desiree, dat ik je hier niet kan beantwoorden. Maar denk er even over na of dat je het leuk zou vinden als ik voor een privéles bij loop. Je gaat los vandaag, Dianne. Ik zie het eigenlijk. Dianne, die van de eerdere vragen, ook van die van de Beagle, van is het onbegonnen werk als ik hem in het bos loslaat? En nog een vraag. Ik wil mijn pup 4 keer eten geven, maar een strak ritme lukt me nog niet helemaal. Soms slaapt hij langer en gaat dus al het schema aan de war. Ook eet hij niet echt graag zijn brokjes, wel vanuit zijn kom. Kan ik dit dan een beetje loslaten en een beetje met zijn ritme mee? Zou ik zeker doen. Dat is geen probleem. Ga maar een beetje in het ritme mee. Honden, wilde dieren in zijn algemeenheid, eten ook niet op een vast ritme. Hè? Wij zijn van een ho-ho, 5:30, etenstijd. Honden hebben daar totaal geen problemen mee. Sterker nog, door er een beetje mee te spelen, voorkom je dat je hond elke dag om 5 uur aan zit te kijken van, joh, ik weet niet welke tijdzone jij leeft, maar bij mij is het 5 uur, dus bij mij is het etenstijd. Dus juist speel daar maar een beetje mee als je hond dat ook oké vindt. Dus geen enkel probleem. Nee, volg je gevoel daarin. En af en toe je kom gebruiken, hartstikke leuk. Misschien vindt hij het gewoon te saai. Ik weet niet of je een tuin hebt, anders is het misschien ook nog wel leuk om wat brokjes in de tuin te gooien, dat hij ze daar op kan zoeken. Dat soort dingen. Zeker ook met het gebruik van zijn neus. Hè. Dus als jij zegt van, hey, ik heb niet voor niks een beagle, dat is natuurlijk wel een wandelende neus. Dan zou het wel heel erg leuk zijn om bijvoorbeeld wat brokjes in het hoge gras, gemaaide gras, in de tuin te gooien. Dus dat hij daar zijn neus achterna kan. Die behoefte heeft hij namelijk. En als je zegt, geen tuin, we wonen ergens in een appartementje. Dan kan je natuurlijk ook even de hond op de gang zetten en in de woonkamer hier en daar wat brokjes gaan verstoppen. En bij het begin kan je ze gewoon los verstoppen. Misschien heb je ook wel, pak deze er even bij hoor. Van die soort Tupperware bakjes of plastic bakjes, dat je daar wat brokjes onder verstopt. De eerste keer even schuin, dat er eentje onder ligt, dat hij weet, er is onder wat te halen. En daarna zet je ze gewoon op zijn kop, zodat hij maar moet leren dat hij dat om moet gooien, om dan bij zijn brokjes te komen. Voldoe je ook weer aan zijn behoefte om zijn neus te volgen. Dus please do. Je hebt soms van die honden, die schrokken alles in één keer op van uit die bak. Maar er zijn ook honden die gewoon iets willen doen voor hun eten. En dat zijn eigenlijk de meeste wel hoor. De meeste doe je daar wel een plezier mee. Dus ga maar eens kijken wat hij leuk vindt. Ga het samen maar eens ontdekken. En dan kom je daar vanzelf achter. Oké, helemaal goed Diana. Succes ermee. Diana nu, dus niet Diana, maar Diana. Van de week had ik 2 Wendy's. Nu heb ik een Diana en een Diana. Diana was van de fietskar. Even kijken hoor. Die hebben we al gehad. Ja, fluitje is gewoon proberen, Dianne. Goed aanleren. Fluitje betekent altijd wat leuks. Niet gewoon fluiten en dan wachten totdat je komt. Echt aanleren. Fluiten betekent iets extra lekkers. Fluiten betekent eten. Fluiten betekent het mooiste wat er is. Ja. Even kijken. Tamara vraagt, is er een voorkeur voor een mand als ze een puppy is, of maakt het niet uit, ook qua grootte? Het gaat om een Australian Labrador. Qua mand
Nee, nee, geen voorkeur. Je hond bepaalt het zelf wel, hè. Er zijn soms mensen, ik heb zo'n heel mooi kussen liggen op de grond, heel groot kussen voor een relatief klein hond, dat ik dacht, nou, daar is mijn hond vast heel blij mee. Nou, ligt erop. Laten we het daar tot samenvatten, maar zeker niet zo vaak als dat ik gedacht of misschien wel gehoopt had. Leer je hond daarin kennen. En dat kan ook seizoensgebonden zijn. Daar hebben we het vorige week eventjes over gehad, hè. Als het zo warm is, is de kans vrij groot dat ze het liefste gewoon in zo'n plastic bak liggen, zonder kleedje erin, gewoon lekker op het koele plastic of op het laminaat. En naarmate dat het kouder gaat worden, zijn kussens of kleden of dat soort dingen misschien wel weer fijn. Dus ga maar een beetje uitvogelen wat je hond het fijnste vindt. Dus qua mand maakt het niet zo heel veel uit. Qua bench is het wel interessant. Ook omdat zeker hoe groter de hond wordt, als die groter is, hè, dan kopen mensen vaak alvast een grote bench. Want anders moeten we elke paar maanden een andere bench kopen en dat is zonde, waar ik het helemaal mee eens ben. Maar wat je dan nog wel eens ziet, pups vervuilen hun eigen plek niet over het algemeen. En wat je dan nog wel ziet gebeuren als dit de bench is, dat ze dan hier wakker worden, lopen naar de andere kant van de bench, daar gaan plassen, weer teruglopen en weer verder gaan slapen. Dan is de bench wel te groot. En dan zeg ik niet, koop een kleine bench en koop elke 3 weken een andere. Maar wat je wel kan doen is als je bench groot is, het is juist de formaat bench is als je hond op zijn zij met zijn pootjes gestrekt erin kan liggen. Dus zo met 4 pootjes. Dan is de bench groot genoeg. En wat je dan wel kan doen, is even een plankje of een kartonnen doosje even opvouwen, wat gaatjes erin met tie wrappies of met van die vuilniszakstrips. Even vastmaken, zodat de bench groot genoeg is en dat hij niet zijn behoefte gaat doen ergens anders. Voor een mand, verwennen maar tot en met. En ik zie ook hele grote honden die in hele kleine mandjes gaan slapen. Of in ieder geval proberen in de mand van de kat of zo. Dus nee hoor, laat ze dat zelf maar uitvogelen. Dat komt helemaal goed. Joyce, hoe laat ik mijn pup van 8 weken wennen aan de stofzuiger? Ik heb hem afgelopen donderdag in de uitzending gehad. Ik benoem hem nog eventjes kort, maar kijk desnoods die van afgelopen donderdag. Vrijdag? Vrijdag, denk ik. Vrijdag. Vrijdag. Kijk dan eens die van afgelopen vrijdag even terug. De beste manier om je pup te laten wennen aan de stofzuiger is stap 1. De stofzuiger staat in de kamer, als was het een meubelstuk, maar niet aan. Dus laat je pup er maar gewoon langslopen. En wil die er vanaf, tenminste, ik zeg dan laat je pup er maar langslopen, wat de indruk zou kunnen wekken. Zorg er maar voor dat hij er langsloopt. Maar dat hoeft niet. Hij staat gewoon ergens in de kamer. Als je pup er naartoe wil, dan doet hij dat. Wil die het niet, vind ik het ook goed. Weet je, laat het maar in zijn eigen ritme gebeuren. Als ik hem naar de stofzuiger ga lokken, terwijl dat hij hem eigenlijk wel een beetje spannend vindt, dan ga ik echt wel over zijn grens heen. Gaat hij de stofzuiger niet per se leuker van? Even voor iedereen. Mijn stem houdt het nog net vol tot een uurtje of 11, denk ik. Even voor iedereen. Als je hond bang is voor iets, dan zijn wij nog wel eens geneigd om een brokje erbij te pakken en hem mee te begeleiden en zeggen: Kom, kom maar kijken. Het is helemaal niet eng. En als je gaat kijken, krijg je daar wat lekkers voor. Moet je je voorstellen. Nou Joyce, het is tenslotte jouw vraag. Stel Joyce, jij bent enorm bang voor spinnen of slangen of muizen of achtbanen, mannen met baarden, ik weet het niet. Stel, we nemen even spinnen. Je bent hartstikke bang voor spinnen, dan heb jij ergens je grens. Dat ik zeg, joh, als je die spin op je been laat lopen, krijg je van mij 100 euro. 1000, 10.000, 100.000, 1 miljoen, zoiets. Ergens zit daar je grens in. Daar ga je de spin niet per se leuker van vinden. Daar ga je mij zeker niet leuker van vinden, want ik ben degene die volledig over jouw grens heen gaat. Het enige wat je leuk vindt, is het geld wat je ervoor krijgt. Maar de rest wordt er niet per se leuker van. Je angst voor spinnen gaat niet weg. Ja? Dus dat is wel belangrijk om te weten. Dus ook als je hond ergens bang voor is, lok hem er niet per se naartoe. Want je hebt die relatie nog niet. Zeker niet bij een pup van 8 weken. Jij weet wel dat die pup van jou is. De pup weet nog niet heel erg dat jij zijn mens bent en zijn baken van vertrouwen en veiligheid en dat soort dingen. Dus dat is wel een hele belangrijke. Dus zet de stofzuiger neer in de kamer. Doe er niks mee. Laat gewoon maar lekker een paar dagen staan. Niks aan de hand. Als dat goed gaat, als de hond er gewoon langs loopt of even gaat snuffelen of weet ik veel wat. Als dat goed gaat, als die denkt van nou, oké, hij is er in ieder geval niet meer bang voor. Wat je dan kan doen is, je gaat met de stofzuiger
bewegingen maken als zijnde stofzuigen. Alleen de stekker zit nog niet in het stopcontact en hij is ook nog niet aan. Dus je maakt alleen maar bewegingen. Hoop, dat rare ding wat op de grond ligt waar ik stilstaand aan gewend ben, maak ook bewegingen. Dus dan neem ik weer wat meer afstand als hond. Ook dat doe je in een tijdje. Als hij er eigenlijk niet op reageert, kan je door naar de volgende stap. De volgende stap is in een andere kamer van het huis. Stek je erin, stofzuiger aan, gewoon laten staan even een tijdje. Jij bent gewoon lekker in de woonkamer bij je hond. En de stofzuiger maakt alleen maar geluid. That's it. Hij mag hem zien. Dus als ik naar mijn eigen huis kijk, de deur naar de gang. Dan zou ik dus mijn stofzuiger aan het einde van de gang neerzetten. Dat als hij denkt, waar komt dat geluid vandaan? Dat hij hem gewoon kan zien staan. That's it. Wil die er naartoe? Mag het. Wil die niet? Ook goed. Ja? Dus in die stappen ga je dat doen. Vervolgens ga je met je pup in de woonkamer zelf stofzuigen met stofzuiger aan de andere kant. En zo ga je langzamerhand steeds iets dichterbij. Stel nou dat je pup echt hartstikke bang is van de stofzuiger en je denkt, hey, leuk stappenplan dit, maar ik hoor het al. Voor ik het weet ben ik wel weer een tijdje verder. Dan zou het wel heel fijn zijn als je samen met iemand anders bent, dat jij even kan stofzuigen terwijl de ander de hond uitlaat. Of, en dat is mijn tip van de dag, andersom. Dat de ander lekker stofzuigt terwijl dat jij even met de hond naar buiten bent. Ja, ook een beetje afhankelijk van het weer. Nou, als het regent, mag die ander naar buiten, doe jij stofzuigen. Goed. Dus dat is een stappenplan hoe dat je je hond sowieso aan alle dingen in het huis kan laten wennen, maar dus ook aan de stofzuiger. Ja? Marleen zegt, dankjewel voor de informatie, maar ik woon in België, dat is wel wat ver hè? Ja, niet voor mij Marleen. Ik vind het wel gezellig om weer eens ergens te komen. Dus, maar ik kan me voorstellen dat jij zegt, nou, alles leuk en aardig, maar dat is misschien een beetje te veel van het goede. Even kijken. Oh, Phil, dat is wel een hele goeie. Eerst Phil. Phil zegt, onze Labrador van 14 weken vindt alles en iedereen interessant. Klinkt als een Labrador. In hoeverre mag zij met alle honden kennis maken? En kun je dat aan de honden zelf overlaten? Nee, niet altijd. Om met jouw laatste vraag te beginnen. Nee, niet altijd. Kies dat. Je mag daar zelf voor kiezen. Ze mag met alle andere honden kennis maken. Ik ben daar altijd wel een voorstander van om dat zoveel mogelijk los van de lijn te doen. Ten eerste in verband met veiligheid. Want als honden met elkaar gaan spelen terwijl dat ze aan de riem zitten, dan krijg je dat. Of langs jouw benen, hè, ook met vlostouwtjes. Ook met flexielijnen die dan even langs je benen schuren of langs het been van je hond schuren. Daar zijn echt wel heel veel dingen die voor onveiligheid zorgen. Dus los van de lijn. Ik ben geen voorstander van je pup in een grote meute met allemaal honden. Gewoon één op één. En dan graag volwassen, sociaal vaardige honden. Waar je hond ook nog wat van leert. Dus als jouw hond een beetje lomp is, iets met een Labrador. Gewoon een beetje lomp speelt en druk is en zichzelf vooral heel erg leuk vindt. En dus de rest van de wereld ook. Dan is het wel fijn als zijn speelkameraadje af en toe zegt, je gaat nu te ver vriend. Dit is wel genoeg geweest. Dus dat is het meest ideale. Kan ik dat aan de honden zelf overlaten? Niet altijd. En de reden dat ik zeg niet altijd is omdat mijn onderbuikgevoel soms zegt, ik weet niet of deze hond wel bij mijn hond past. Ik weet niet, mijn onderbuikgevoel zegt, ik vind dit niet zo'n leuke hond. En dan laat ik mijn hond daar dus ook niet mee spelen. Weet je, net als dat, ik weet niet of je kinderen hebt veel. Kinderen nemen soms ook vriendjes mee naar huis dat je denkt, waarom nou die? Van alle vriendjes die je in de klas hebt, van iedereen, wat is er mis met Jantje of met Marietje? Die zijn toch ook heel leuk. Waarom nou deze? Waarom nou Pietje? Die vind ik helemaal niet leuk. Je pup kan het ook niet altijd inschatten. Dus daar heeft hij jou voor nodig. Dus jij zorgt voor de veiligheid. En als iemand op je afkomt met een hond waarvan dat je denkt, oh, ik weet het niet. En die zegt, goh, zullen we ons hond even loslaten? Kunnen ze lekker samen spelen? Dan zeg jij gewoon, hey, goede tip, misschien de volgende keer. Ik moet er nu vandoor. Volg je onderbuikgevoel. Je onderbuikgevoel spreekt altijd de waarheid. En niet alle honden zijn goed gesocialiseerd op andere honden. Weet je, 150.000 bijtincidenten per jaar. En dat is niet hond-hond, dat is gewoon 100 bijtincidenten per jaar. Dus dat is meer dan 400 per dag, mind you. Waarvan ongeveer de helft bij kinderen uit het eigen gezin, of in ieder geval bij kinderen, de meeste uit het eigen gezin, maar ook heel veel hond-hond. Soms gaat het gewoon niet goed. Dus, en dat mag je zelf inschatten. Daarom ben ik ook altijd wel een voorstander van hondencursussen op een hondenschool.
waar ook wordt stilgestaan bij wat is nou eigenlijk leuk spel? En wat is nou lichaamstaal? En hoe kan je nou aan je hond zien of aan de andere hond zien of dat hij wel of niet leuk is? Want eigenaren, met alle respect, jullie ook niet, zien het ook niet vaak altijd goed. Nee, hij vindt het hartstikke leuk. Hij kwispelt toch, terwijl zo'n hond straks staart van de spanning. Dus ga je verdiepen in de lichaamstaal van de hond. Zeker een hele goede tip. Goeie vraag, Phil. Dankjewel. Voor we verder gaan, even voor de mensen die wat later zijn ingeschakeld, want ik zie nu allemaal namen voorbij komen die er in het begin volgens mij nog niet waren, behalve Dianne. Dianne weet niet meer van ophouden. Daar zie ik ook alweer berichtjes van voorbij komen. Voor de mensen die wat later zijn, hoi, ik ben Edgar. Ik zie opeens op mijn eigen scherm dat het echt redelijk donker begint te worden hier. Ik had de gordijnen dicht gedaan vanwege de zon. Het lijkt nu wel avond. Ik ben Edgar en 2 keer per week beantwoord ik vragen voor puppygroep.nl via dit puppyvragenuurtje. Deze week is dat, nou nu, maar dat hadden jullie wel door. En donderdagavond om 7 uur. Meestal doe ik het maandagavond en aan het einde van de week vroeg. Nu heb ik ze even omgedraaid. Agenda technisch was het andere. Dus donderdagavond om 7 uur ben ik er nog een keertje. Dat doen we omdat er gewoon heel veel vragen bij mensen vandaan komen waarvan dat ze denken, waar haal ik het antwoord vandaan? Veel van de vragen die jullie hier stellen worden ook niet behandeld of beantwoord bij een hondenschool. Dus daar ben ik voor. Twee keer per week. En als we dadelijk klaar zijn, het is nu 10 voor 11, kwartiertje of zo, kwartiertje, misschien 20 minuten. Even kijken hoeveel vragen dat er nog zijn. Kijk dan vooral eventjes hieronder de video nog even. Daar staat hartstikke veel informatie. Zodat je nog eventjes door kan gaan met informatie verwerken. Daar staat bijvoorbeeld een cursus wandelen zonder trekken. Het wandelen aan de slappe lijn. Er staat ook een link naartoe, een online cursus. Maar hartstikke goed. Ook weer met wat is nou zijn motivatie om bij jou te gaan lopen in plaats van te trekken aan de riem. En wat zou zijn motivatie kunnen zijn om wel te gaan trekken. Dus allemaal van dat soort informatie. Informatie over huisdierverzekeringen, dat je ook korting kunt krijgen. Er is ook nog een video hier op Puppygroep Live over een gesprek, een Q&A, vragen en antwoorden met een medewerker van de huisdierverzekeraar. Dus ook daar, die kan je nog eventjes terugkijken van is het nou wel wat of is het nou niks voor mij? Zal ik het nou wel of zal ik het nou niet doen? Nou, allemaal van dat soort informatie, kijk vooral hieronder nog even. En dan hebben we de 4 boeken nog. Bijvoorbeeld het ultieme Puppy Bench Training Handboek. Bench. Niet verplicht, hè? Soms zijn er mensen die zeggen, ja, maar hij vindt hem echt niet leuk, maar het moet toch? Nee hoor, het is helemaal niet verplicht. Alleen, het helpt wel met zindelijkheidstraining, om de reden die ik net al noemde, ze zullen hun eigen plek minder snel vervuilen. En het voorkomt ook wel een beetje dat ze dingen doen die je liever niet wil. Het opeten van je schoenen, het alvast beginnen te verbouwen, het aftrekken van het behang en dat soort dingen allemaal. Daar helpt een bench wel heel fijn mee, zeker als ze dadelijk gaan puberen. Dus, ultieme bench training handboek. Het ultieme puppy bijten afleren handboek. Ze hoeven van mij bijten niet af te leren als ze maar wel weten waar ze wel in mogen bijten en waar ze niet in mogen bijten. Dus daar staan echt wel mooie stappenplannen en wat tips in. En over de motivatie van waarom bijt hij nou dat moment en waarom bijt hij nou dat moment. En hoe zit het met de kinderen? Of de pup is vervelend in huis. Of omgaan met een pup in een gezin. Hoe anders is dat nou als de kinderen bij zijn ten opzichte van niet? Nou, heel anders, weten jullie vast al wel. Ik krijg heel vaak vragen van mensen die zeggen, nou, bij ons gaat het wel, maar de kinderen zijn altijd te dupe en die vinden de hond al niet meer leuk. Nou, allemaal van dat soort informatie in het puppy bijten afleren handboek. Alle boeken zijn er als boekboek, hè, met papieren bladzijden, maar ook als e-boek en ook als luisterboek. Het ultieme puppy alleen laten handboek. Veel overeenkomsten met benchtraining, maar toch anders. Want bij benchtraining, als je in huis bent, bijvoorbeeld als je 's avonds gaat slapen, dan weet hij donders goed dat je er bent, totdat hij de voordeur hoort. En dan hoort. Dan breekt hij heel de tent af. Dus daar zitten ook echt wel weer verschillen in. En deze heb ik bij het begin al eventjes benoemd. Het ultieme puppy zinnelijk maken handboek. Wat doet hij nou? En welke tactieken zou je kunnen gebruiken? En wat absoluut niet? Niet tegen je hond schreeuwen. Niet met zijn neus in de plas duwen. Moet je bij je kinderen ook niet proberen. Weet je, het helpt gewoon niet. En je wordt er alleen maar minder leuk van richting je hond. En volgens mij wil je juist zijn maatje zijn en een vertrouwensbasis met hem hebben. Dus allemaal dat soort rare dingen niet gaan doen. Even kijken. Gwen zegt, ik heb een pup van 10 weken. Sinds 1 week is ze bij ons. De eerste 3 nachten ging ze liggen in de bench. Slaap in de bench. Ze was ook zindelijk. Sinds vandaag
piept ze in de bench, poept en plast ze in huis. Ja, dat is wel vaker gewend. Zeker zo die eerste paar dagen is het vaak wennen. Komt er heel veel op zo'n hond af. Allemaal nieuwe prikkels waar ze heel erg moe van worden. En aan het einde van de dag gaan ze slapen en ze slapen de hele nacht door. Gewoon pure vermoeidheid. Ze zijn kapot, alsof dat jij een dag naar een pretpark bent geweest, zeg maar. En na een paar dagen zitten ze in dat ritme gewend. Zijn ze een beetje aan jou gewend. Zijn ze aan de omgeving gewend. Aan de geuren, aan de geluiden gewend. Gaan ze zich wat meer thuis voelen. En zijn ze ook wat ontspannender. En als je wat ontspannender bent, dan denk je tussendoor ook nog wel eens, ik moet plassen. Dus dat. Dus je schema mag je daar dan wel een beetje op aan gaan passen. Dus ga maar eens kijken. Sowieso bench training weer even vanaf nul aanpassen. Even kijken wat de motivatie zou kunnen zijn dat ze piept. Misschien heeft ze dat de eerste paar dagen ook al wel gedaan, dat ze wakker werd. En dat jij dan zegt, schatje, ben je wakker? Kom, haal ik je uit de bench. Waardoor dat de hond heeft geleerd. Dit is wel een leuk gezin, hier wil ik wel blijven. Want als ik hier piep in de bench, komen ze me er altijd uithalen. En voor je het weet, ontstaat daar een ritme in. En qua zindelijkheid is het gewoon dus je schema weer wat kleiner gaan maken. Dus even een stapje terug, wat vaker met de hond naar buiten. Na het slapen, na het eten, na het drinken, na het spelen, na elke vorm van activiteit, ga je eventjes met hem naar buiten. In het begin hebben we het ook eventjes over zindelijkheid gehad. Dus mocht je er toen nog niet zijn geweest, kijk de video dan even terug. Volgens mij de derde vraag of zo ging over zindelijkheid en de vierde ook. Dus om te voorkomen dat ik in een herhaling ga vallen voor de mensen met andere dingen, kijk de video nog eventjes terug en denk aan deze mooie blauwe vriend. Geschreven in samenwerking met 24 experts. Dus, en er staan heel veel tips in die jou verder gaan helpen om je hond zindelijk te krijgen. En dus ook met bench training weer even een stapje terug. Hond in de bench, eventjes wat korter, goed zo knapperd. En dan weer wat lekkers. En piepen mag op zich ook wel, hè, een beetje. Dus ga voor jezelf even na. Je zegt sinds vandaag pieps in de bench. Is dat 's nachts of is dat ook overdag? Dat soort informatie. Wat is er veranderd in de afgelopen dagen? En ga eens kijken of dat je daar dan op in kan spelen. Ja, en denk even aan de boeken. Ik denk dat ze je allebei wel een handje kunnen helpen. En die van bench training. En die van zindelijkheid. Ja? Dat is een interessante veel. Veel zegt, onze Labrador is altijd onderdanig. En onderdanig klinkt heel erg van, ik zie jou als mijn meester, mijn leider, mijn God. Onderdanig is zeker een uitspraak die we vroeger altijd hadden. En dat klopt niet. Net als dominant en onderdanig. Want je was de baas of je was de onderdaan, meer smaken waren er niet. Als jij op mij afkomt en je wil me wat vragen en jij komt net wat te hard op mij aflopen, of in ieder geval voor mijn smaak, hè, jij loopt gewoon je eigen tempo en ik denk, wow, veel rustig. Nou, dat wat ik nu doe, noemen we bij honden dan nog wel eens onderdanig. Dat is het eigenlijk niet. Ik zeg alleen maar, ik heb geen kwaad in de zin. Op het moment dat je hond zijn buik laat zien, is die niet onderdanig. Maar ook niet bij andere honden. Op het moment dat je hond zijn buik laat zien, is hij niet onderdanig. Hij zegt alleen maar, ik heb geen kwaad in de zin. Ik laat mijn kwetsbare delen zien. Je bent niet kwetsbaarder dan op de plek waar je het meest gevoelig bent. Waar al je vitale organen zitten. Hè? Aan de zijkant en op je rug zitten allemaal botten en zo. Hier niet. En bij je geslachtsorganen. Kwetsbaarder kan je je niet opstellen. Dus op het moment dat een hond dat doet, zegt hij, wow, ik heb geen kwaad in de zin. Niks aan de hand. En dat snap ik ook wel, want je hebt een pup van 14 weken. Dus als die dan bij andere honden komt en hij is een beetje onder de indruk van die honden, zegt hij, jongens, geen zorgen, snuffel, ga je gang, geen enkel probleem, ga je gang. En dat ze het niet onderbreekt, dat is wel mooi, dat doen heel veel honden niet. Hè, als twee honden aan elkaar aan het snuffelen zijn, dat die eigenaar zegt, loop dan door. Dat is zo'n soort etiketten bij honden. Dat je hond dan tegen je zegt, ik zou wel willen, maar ik word besnuffeld. Dat is echt hartstikke onbeleefd om midden in een goed gesprek mee eens weg te lopen. Dus het hoort allemaal een beetje bij hondengedrag. Ja? Even kijken. Ingrid zegt, mijn labradoedel van 4 maanden wil alles eten wat ze op straat tegenkomt. Hoe voorkom ik dit? Meestal heeft ze dan net eten gehad. Wil ze het in haar mond nemen of wil ze het opeten, Ingrid? De tip van Phil is wel een hele goede trouwens.
Veel zegt Ingrid, zelf de straat op met een prikker, dat werkt hier. Ja, weet je, het is echt een zootje. Ik loop ook zo af en toe even wat spullen te verzamelen die allemaal buiten liggen. Niet zozeer omdat mijn hond alles van straat eet, want dat doet ze niet. Maar ik storm het zelf gewoon enorm aan. En dan denk ik, ja, als jij nooit de opvoeding hebt genoten om dat zelf op te ruimen. Ik heb die opvoeding wel gehad, dus dan ruim ik het wel voor je op. Maar het kan zeker helpen als jij zegt, ja, de groeten met je. Ik heb ook nog andere dingen te doen in dit mooie leven. Snap ik dat ook heel goed. De belangrijkste vraag is, eet hij het op of pakt hij het vast? Ja, dat is echt de vraag van vandaag. Als hij het vastpakt, als hij een plastic zakje ziet liggen, plastic is natuurlijk helemaal niet anders. Maar hij pakt het vast en na een tijdje denk je, oh, daar ligt een blaadje, dan pak ik die even en dan pak ik die blaadje weer een tijdje en dan een stokje. Dan is er eigenlijk niet zo heel veel aan de hand. Pups ontdekken de wereld met hun mond en de enige manier om het te ontdekken is door het op te pakken. Waar wij vaak dingen pakken, hè, kijk maar al die winkelende mensen, alles even vastpakken en aanraken en ruiken. Nou, honden doen dat met hun mond. Dus dan is het niet erg. Als jij zegt nee, Ed, als ik zeg opeten, dan bedoel ik ook opeten. Dus er gaan plastic zakjes naar binnen en er gaan stokjes naar binnen en er gaan blaadjes naar binnen. En er gaan restjes eten naar binnen, van alles en nog wat. Dan is je probleem daar wel wat groter. Daar kan ik je hier niet zo snel mee helpen. Daar heb je echt een privéles voor nodig. Mag met mij even een mailtje sturen naar info@pupjegroep.nl. €75 voor een heel uur. Plus reiskosten, 19 cent per kilometer vanaf Lelystad. Als je zegt, zoals dat Marleen net zei, ho, ik ben in België, dat wordt wel heel erg ver. Kijk dan even naar iemand bij jou in de buurt. Maar als het echt eten is, dan kunnen er gevaarlijke dingen ontstaan. Wat ik me dan afvraag, is of jouw hond bijvoorbeeld Giardia heeft gehad in het begin. Vaak honden die Giardia hebben gehad, vreten meer van straat dan andere honden dat doen. Mocht je nu zeggen, oh ja, weet je, ik weet eigenlijk niet, want ik wacht nooit zo lang. Want als hij iets vastpakt, wil ik eigenlijk meteen dat hij het loslaat. Het zou ook kunnen zijn dat hij het gewoon vastpakt. Hoe interessanter jij het maakt, des te groter de kans dat hij het op gaat eten. Dus stel, hij pakt een blaadje of een stokje. En jij denkt, oké, wat is het ergste wat kan gebeuren als hij dat blaadje opeet? Of als hij dat stokje in stukjes bijt? En begrijp me niet verkeerd, ik ben geen fan van stokken. Maar ik vind wel een verschil zitten tussen een blikje of glas of vuurwerk en een blaadje of stokken. Dus als die een blaadje pakt en jij denkt, hoe erg vind ik dat? Dan kan je het misschien gewoon even voorbij laten gaan. Of dat hij gras eet, dat soort dingen. Kan je het misschien gewoon even voorbij laten gaan. Terwijl dat als hij iets gevaarlijks pakt in zijn mond, dat je denkt, ik wil nog niet eens dat hij het in zijn mond heeft, laat staan dat hij het opeet. Dan kan je gaan kijken of dat je het kan gaan ruilen met je hond. He, en dan bereik je ook een beetje wat veel, net al zei. Dan gaan jullie samen de buurt opruimen. Kijk maar eens op de website enjoycleaningup.nl of .com. Zou allebei kunnen. Dat is iemand die heeft twee labradors en samen met zijn labrador maakt hij de hele wereld schoon. Dus hij gaat naar parken en zijn honden rennen de bosjes in. En die komen terug met plastic flesjes en zo en troep allemaal. En dat stopt hij dan in de vuilnisbak. En dan maken ze de wereld een beetje mooier van. Dus dat zou je ook nog kunnen doen. Dus als je hond dan iets heeft gepakt waarvan je denkt, nou, dat hoeft niet per se, zeker niet om op te eten. Dan zeg je tegen je hond, oh, wat heb je voor moois? Laat eens even kijken. En als hij het dan bij je komt brengen, krijgt hij een brokje. Laat hij het los. En kan jij het opruimen. Dan gooi je het in de tas die je hebt meegenomen. En die gooi je dan straks bij het afval. Dus dat zou nog kunnen. Als je zou zeggen, los, los, los. En je gaat er naartoe, strekt je bek open en dat. Dan loop je het risico dat de volgende keer dat je eraan komt, dat je denkt, ja, zie je wel, het is heel waardevol. Want jij wil het ook hebben. Ik slik het snel door. Kan jij tenminste ook niet pakken. Is lekker voor mij. Dus daar loop daar maak je mogelijk het risico alleen maar groter. Dus ga kijken, A, of het belangrijk is, ja of nee. Of dat hij het opeet, ja of nee. En of dat je het kan ruilen. Ja, daar is nee eigenlijk geen optie. Ga dan ruilen met je hond. Dus dat hij het bij je kon brengen. En dat je het dan vervolgens zou krijgen. Ja? Nou, ik vind het toch niet slecht. 11:04. Alle vragen zijn behandeld. Donderdagavond, 7 uur ben ik er weer. Moet ik wel mijn best voor doen, want ik zit ergens aan de andere kant van het land tot een uurtje of 4. Dus dat wordt stevig doorrijden. Maar zonder tegenbericht ben ik er donderdag om 7 uur. En zie ik jullie dan. Veel plezier met trainen. Geniet van het mooie weer. Tenminste, ik zie het wel lekker. En heel graag tot donderdag. Doeg allemaal. Fijne dagen. Doei.